Goedendag dames en heren bij een gloednieuwe video. Ik ben hier in de bakkerij. Ik heb 3 partypoppers en ja, ik ga een challenge doen. En de challenge is, wacht ja, als ik nu mijn vingers knip heb ik een glas met water. En hier is een glas met water. Mijn bedoeling is, als ik heb, wacht de timer loopt, dus als ik deze in 10 seconden kan opdrinken, binnen de 10 seconden dan mag ik 1 partypopper omvallen. Dus laten we beginnen. 3, 2. Op. Dus dames en heren, ik mag er eentje ontploffen. Laten we gewoon beginnen. Holy shit. Fuck. Holy shit, wat was die? Oké, die is ontploft. Dus jullie zien, dus die hebben we niet meer nodig. Maar kijk naar deze schade, dames. Holy shit. Oké. En ja. Ik kom, wat gaan we nu doen? De tweede challenge is, ik moet iets eten. 3, 2, 1. Ja, dames en heren, ik heb hier 3 chocolaatjes. En ik moet die proberen in 5 happen op te eten. 3, 2, 1. Ik heb die dus in 4 opgegeten.